Autoschade Peter Brouwers. Kijk op peterbrouwers.nl. Twee wedstrijden gespeeld, 4 punten. Nou, op zich een goede start, maar je kreeg geen goalen tegen, hè? Nou ja, ik kwam omdat voor een heel goede defensie hebben. De jongens doen het prima, bouwen goed op. Het spel is prima verzorgd van het achterhoede. En als we een keer scoren, dan winnen we meestal wel. Maar achterin zit het goed dicht. Ik denk inderdaad vooral de kansen afmaken, hè? Dat zal het dit seizoen toch weer. Ja, als je de wedstrijd hebt gezien, dan is dat vrij duidelijk geworden. Ja. Met het rust moesten met 3-4 voor staan. En het nemen ze klagen. Maar dat laat ze nou. En als hun dan een goal maken, kan ze nog een probleem komen. Ja. Klopt. Uiteindelijk dan toch een 3-0 overwinning en ik denk wel verdiend. Hè? Ja, hartstikke verdiend. Vanaf de eerste minuut de bovenliggende partij. En dat is dus in het veldspel, maar ja, als ze niet scoort, dan wint ze niet. En ook met het mooie spel moesten ze scoren. En gelukkig hebben we dat gedaan vandaag. Ik heb vertrouwen voor de rest van het seizoen. Absoluut. Ik heb gesproken met? Wouter van Wielen. Oké, dankjewel.